nieuwbouw is de ontwikkeling in grote lijnen zo geweest dat die klassiek ambachtelijke orgelbouw die heeft zich tot ongeveer 100 jaar geleden ontwikkeld. En dat vak dat werd eigenlijk doorgegeven, laten we zeggen, van vader op zoon, hè, van meester op leerling. En dan zie je rond het jaar 1900 een aantal ontwikkelingen waarbij er sterft een aantal belangrijke orgelbouwers. En er komt ook een grote, massieve concurrentie van met name het Duitse industriële orgel. De traditionele orgelbouwers, zeker hier in Nederland, die leggen zo tussen 1915 en 1925 het loodje. Maar tegelijkertijd zie je dat er ook een soort protest komt tegen de onbeduidende kwaliteit van dat industriële orgel. Iemand als Albert Schweitzer, niet alleen medicus en theoloog, maar ook een van de belangrijkste organisten van zijn tijd, die protesteert tegen de onbeduidende kwaliteit. En eigenlijk zie je dan dat, zeker na de Tweede Wereldoorlog, wordt de rode lijn in de orgelbouw terug naar het klassieke orgel. En net zoals bij vioolbouwers de centrale vraag is van wat is nou het geheim van de klank? Wat is nou het geheim van de klank van een Stradivarius, van een Steiner of van een Amati? Is dat voor ons orgelbouwers ook? Ik kom zelf uit een familie van meubelmakers en houtbewerkers. En mijn grootvader, dat was een boerenjongen uit Steenwijk. En die wilde geen boer worden en die is in 1903 in het meubelmakersvak terechtgekomen. En mijn grootvader is tot 14 dagen voor zijn dood is die actief gebleven. En ik ben gedeeltelijk nog door hem opgeleid en daarna ook door mijn vader als meubelmaker. En in mijn tienertijd raakte ik gefascineerd door oude orgels en met name de klank. En vanuit die handwerksachtergrond die ik van huis uit heb meegekregen, kwam natuurlijk de vraag op van hoe deden ze dat? In een tijd dat er nog geen houtbewerkingsmachines waren, laat staan computers, wist men orgels te bouwen die 200-300 jaar later ons nog tot in het diepst van onze ziel weten te treffen. En ik heb natuurlijk enorm geluk gehad dat ik bijvoorbeeld al vanaf 1982 betrokken ben geweest bij het onderhoud van het orgel in de Waalse Kerk in Amsterdam. Wat natuurlijk een van de zeldzame exemplaren is waar je nog tot op grote hoogte de oude klank kunt terughoren. En van meet af aan hebben wij ons ook bezig gehouden met wat is nou het geheim van die oude klank. En aan het einde van de 80e jaren had ik wel een beetje een gevoel dat we tegen een bepaald kwaliteitsplafond aanzaten waar we waren niet in staat om daar doorheen te komen. En het is met name het contact met Gothenburg geweest, aanvankelijk met Hans Davidson. Wat een enorme doorbraak heeft betekend. Ik kreeg toen zo 1989, 1990 eigenlijk de opdracht om een groot barokorgel te bouwen in Gothenburg. Hans Davidson, Jacques van Oortmersen en ik, we zaten een uitsmijter te eten en zo onder de lunch kwam zo het idee op van kijk, ik wil natuurlijk graag dat orgel voor jullie bouwen en dan wordt het een Henk van Eeken orgel en dat wordt zo goed als het op dit moment kan. Maar er zijn nog zoveel processen in die oude orgels die we niet doorgronden. En jullie zijn een universiteit. Een universiteit is het instituut voor het doen van wetenschappelijk onderzoek. Laten we een combinatie maken met wetenschappelijk onderzoek. Laten we die processen in die antieke orgels die we nog onvoldoende doorgronden, laten we die gaan onderzoeken. Het heeft allemaal heel veel voeten in de aarde gehad, maar het heeft er uiteindelijk wel toe geleid dat we vanaf 1993 van start konden gaan met wat is uitgegroeid tot het Göteborg Organ Arts Center. Met name de contacten met Munetaka Yokota, die hebben ons een enorme stap op weg geholpen. Wat wij in dat interdisciplinaire onderzoek wat daar in Gothenburg tot stand is gekomen, waarbij dus
metallurgen betrokken waren, muzikologen betrokken waren, thermodynamici. Hè? Je hebt in een orgel heb je met luchtstroming te maken, je hebt met metaal te maken, je hebt met mechanica te maken. Dat interdisciplinaire onderzoek heeft er eigenlijk toe geleid dat we zijn gaan inzien dat de kwaliteit van die historische orgels, die is op een hele natuurlijke manier voortgekomen uit de toegepaste materialen en de manier waarop ze zijn bewerkt. Eigenlijk gaat het voor een belangrijk deel om bijeffecten van het productieproces. We hebben bijvoorbeeld geleerd dat het tin wat de oude meesters gebruikten, dat was vaak Engels tin. En als we dat tin nu wetenschappelijk analyseren, dat was natuurlijk puur ambachtelijke traditie. Die jongens die wisten gewoon, als je Engels tin nam, dat was het beste tin. Maar als wij dat tin onderzoeken, dan is dat 99,7% tin. En de rest, dat zijn hele kleine hoeveelheden andere metalen die ook in het ert zitten. Zogenaamde spoorelementen. Maar die 0,3%, het is bijna homeopathie, die beïnvloeden de technische en mechanische en dus ook de akoestische eigenschappen van het orgelmetaal enorm. Orgelmetaal is een legering van lood en tin. Dus als we 21% tin hebben, ja, dan hebben we 79% lood, grosso modo. Dit zijn eigenlijk samples, hè? Ik bedoel, dit is een orgelpijp. Die is uit het orgel van Meden. Deze pijp is gebouwd in 1751, maar rond 1800 is die van plaats veranderd. Toen hebben ze er een stuk afgeknipt. He, die pijp is bij benadering zo'n stuk langer geweest. Nu gaat hij weer terug, bij de komende restauratie gaat hij naar zijn oorspronkelijke plaats. Dus wij moeten dat corpus moeten we verlengen. We moeten daar een stuk aan solderen. Nou, wat we dus nu gaan doen is proberen door middel van röntgenfluorescentiespectrometrie proberen vast te stellen hoeveel lood zit er in het metaal, hoeveel tin zit er in het metaal, maar ook de zogenaamde spoorelementen. Want dat Engelse tin wat die orgelbouwer uit 1751 gebruikte, dat is niet helemaal zuiver. Precies. We hebben nu vastgesteld dat het corpus ongeveer 17% tin bevat en de voet ongeveer 24% tin. De voet, voor de voet heeft Hinge duidelijk dus stevige metaal gebruikt. Tin is harder dan lood. Voor de klanktechniek ben ik met name geïnteresseerd ook naar de legering van de zogenaamde kern. Dat is die plaat die hierin gesoldeerd zit. En net als bij een blokfluit heb je hier een kernspleet waar de wind uitkomt. Dus de oppervlakte van die kern op microniveau die is heel belangrijk voor de klank. En je ziet bij historische pijpen nog wel eens dat men dus een zachtere kern gebruikt met meer lood. Alright, nou dan hebben we deze eigenlijk, heb ik van deze pijp voldoende gegeven. Maar je ziet dus nu ook dat je dit absoluut niet zomaar even kunt doen. Hè. Ik had dus historisch gezien had ik geschat dat deze pijp ongeveer 23% tin zou bevatten. Nou, het corpus 17% tin, de voet 24%.